Groep 7 en 8 van basisschool De Fontein in Damwâld wien tiisje op bezoek in het gemeentehuis van Doutimmerdeel. Hier konden ze zelf ondervinden hoe de politiek werkt. 2 stemmen. Nou, uit sympathie toch? Nog een tweede stem. Helaas, geen volkssteun. Dus sporthal. Wie is er voor de sporthal? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Dat is een ruime meerderheid. Dit project is veelomvattend. Heeft ermee te maken dat er voor de scholen in Damwâld nieuwe huisvestingen gaat worden gerealiseerd. Er komt een campus Damwâld, waar de 3 scholen van Damwâld in ondergebracht worden. En in dat kader is het ook wel interessant, juist voor de scholen, om erachter te komen van hoe gaat dat in zijn werk. Wie heeft er ooit een besluit genomen over de campus en wat moet daar vervolgens allemaal voor gebeuren. In verband met campus Damwâld, natuurlijk een schitterend nieuw gebouw krijgen we aan, een schitterend nieuw squallen. Dan leg je, ja, hier is de beslissing aan, maar wat gebeurt er eigenlijk? Wie beslist zoiets? En bijna heel leert van ja, wie neemt zo'n beslissing en hoe gaat zoiets? Ja, dat betekent dat we nog ruimte hebben voor een ander gebouw. Voor de revalidatie. Ik vond het wel leuk. Wat zal je vertellen? Wat zie je al je doen? En morgen kan je opdrachten doen, dus dat is wel echt superleuk. Denkt u dat het belangrijk is voor de kinderen om dit soort dingen mee te krijgen? Ik denk dat het heel belangrijk is, want we leven met z'n allen in een democratie. En dat betekent dat de mensen die burgers zijn, dat ze dat op een volwaardige manier willen doen. Dat ze moeten weten hoe het bestuur werkt, hoe de democratie werkt. En dat zij invloed kunnen uitoefenen op besluiten die hier genomen worden. Dat ze zelf ook kunnen meedoen als het gaat om de democratie. En juist deze dag is ervoor bedoeld dat ze daar wat inzicht in krijgen. En het zou zomaar kunnen dat er kinderen zijn die denken van nou, dat wil ik later ook. We mochten zelf weten wat we doen, waar het us naar het werk kunnen. Nou, ik vond het wel leuk. Wat vond je het interessantste wat je gezien hebt? Hoe ze het hier al je doen van de vergadering en de uitleg en het archief en zo wat er al is gebeurd. Dan moesten we in groepjes namen bedenken van het groepje en dan mochten we gebouwen op de groendel zetten. Die we belangrijk vonden voor het nieuwe, ja, wat we mochten deel zetten. Er zijn een aantal die het leuk vinden om met elkaar te discussiëren, die ook stevige meningen hebben. Nou, dat is alleen maar goed om te zien dat ze nadenken over wat er in hun omgeving gebeurt en dat ze dat ook laten weten.